In zo'n drukbevolkt landje als Nederland is er altijd wel geluid. Denk aan een buurman die boort, de snelweg die langs raast in de verte of het geluid van een ploegende tractor. Stilte is kostbaar. In Flevoland heb je 4 plekken waar het zoveel mogelijk stil... Doe dat vervelende muziekjes weg, Odeke. Waar het stil moet zijn. Zo kan ik die tekst dan niet voordragen. Nou, ja, dan gaat hij weg. Het gaat om bossen die aan zijn gewezen aan de, als stiltegebied. Roggebotzand bijvoorbeeld, de Dronten, Kuinterbos, Noordoostpolder, Oostvaardersplassen, Lelystad en het Hosterwold in Zeewolde. Hoe stil is het daar? Hans Breveld, boswachter, goedemiddag. Goedemiddag. In welke van de 4 zit jij nu? Sorry? In welke van die 4 zit jij nu? Ik zit in het Hosterwold, bij Zeewolde. Een van de grootste overbossen van ons land. En je moet eerlijk zeggen, dat kun je wel horen ook, misschien. Ja. Met het geruis van het blad, de bomen hier achter ons. Het is een stiltegebied waar ik zit. Maar het wordt bijna oorverdovend, zo luid, door het prachtige geritsel van de bladeren. Dus het Hosterwold. Ja, Hans, we zeiden al, stilte is kostbaar goed. Hoe gaan we hier in Nederland eigenlijk om met die stilte, vind jij? Ja, we zijn, je geeft het zelf net al aan, hè, een klein landje. We zijn druk bevolkt. De druk op onze omgeving neemt toe. De druk op onze gebieden als staatsbosbeheer neemt toe. Ja, en dat het is dan enkel over de breedte op een gegeven moment. En ik denk dat je eigenlijk niet voorzichtig en niet zuinig genoeg kunt zijn op stilte. Ja, hoe heb jij de stilte gewaardeerd toen de corona op zijn hoogtepunt was? Ja, nou ja, de stilte toen was in onze gebieden nou nog niet zo echt stil natuurlijk. Hè? Nee? Toen het op zijn hoogtepunt was, was natuurlijk de recreatieve druk. Oh, op onze terrein. Dus niet misselijk. Nou ja, ik vond zo lekker dat Schiphol zo rustig was. Ja, in die zin ben ik het met je eens. Maar onze terreinen, die werden overlopen, is misschien wel een heel groot woord. Ja. Maar het werd alleen maar druk in onze terreinen. En dat brengt alles met zich mee, tot geluidsoverlast, tot afval. Ja, dus heel erg... Rustig was dat niet. Ja, het Dwingelderveld in Drenthe is vorig jaar verkozen tot stilste gebied van Nederland. Ik had eens even gekeken in die provincie. In Drenthe zijn maar liefst 12 stiltegebieden. Hier in Flevoland maar 4. Zouden we eigenlijk hier niet wat stiller moeten worden? Dat is een gewetensvraag misschien. Als het zou kunnen natuurlijk, zou het echt een plus zijn voor de beleving van mensen. Voor de dieren in het terrein. Het zou echt een plus zijn als we meer stiltegebieden zouden kunnen hebben. Of, we moeten eigenlijk zeggen, de stiltegebieden die we nu hebben... daar moeten we gewoon echt zuinig op zijn en ook zorgen dat die in stand blijven zoals ze zijn. Dat zal winst zijn. Ja, want we hebben er 4 genoemd. Wat moet daaromheen gebeuren of juist niet gebeuren om dat zo te houden? Ja, dan liggen bepaalde normen aan ten grondslag... voor wanneer iets een stiltegebied mag zijn. En een van die normen is... dat er binnen zo'n gebied niet meer dan 35 decibel aan geluid wordt geproduceerd. Maar klinkt 35 decibel misschien als veel. Maar eigenlijk is dat best stil. Dat is zo stil als in de bibliotheek, zeg maar. Dat is wat je met 35 decibel beoogt. En 40 decibel is niet een klein beetje meer lawaai, maar is een hele hoop meer lawaai. Dus ja, je moet gewoon zorgen dat de omgeving ook weinig uitstraling heeft en op die manier... stilte waarborgt in je gebied. Ja, want jij werkt in het Hosterwold, dat is jouw werkveld. Wat kun je, want het is dus op zich een stiltegebied, maar wat kun je daar toch horen aan geluid? Wat dan eigenlijk indringt een beetje? Nou ja, dat ligt heel erg, en dat hebben we natuurlijk niet in de hand, dat ligt heel erg aan de windrichting. Moet je voorstellen, als je hier midden in het Hosterwold staat en je hebt zeg maar noordwestenwind zo'n beetje, van over daar... Gooise weg heen bijvoorbeeld, ja, dan draagt het geluid best ver. Of als je de Nijkerkerweg hebt, die natuurlijk net meer te westen van het Hosterwold ligt, ja, de wind die daar overheen komt, het verkeer wat dan langs raast, ja, dat draagt gewoon ver. Dus je kunt niet zeggen, we kunnen alles afsluiten en we sluiten al het geluid uit. Maar je kunt wel proberen daar verstandig mee om te gaan. Oh, en wat hoor je nu? Ja, ik zit hier nu echt aan de rand van het stiltegebied. Ik weet niet of het te zien is toevallig, maar ik had... We kijken even met je mee. Ik zie een bordje einde stiltegebied. Ja, dus daarna mogen we weer gaan zingen. Nou ja, ik zit precies aan het randje van het stiltegebied. En dat is niet zozeer omdat ik daarna wou zitten. Maar dat is wel omdat ik hier nog net een beetje ontvangst heb met de mobiel. Maar wat we hier horen, dat is gewoon het ruisen van de wind. Ja, geen verkeer. Er hebben ook geen verkeer. Geen hoenpapa muziek of wat dan ook. Oh, heerlijk. Ik denk dat vandaag
op moeten letten, dat we dat in stand houden. Ja, Hans, heb je nog een tip waar we het best kunnen gaan staan om echt de boel te laten en dat je zegt, nou, hier pak je de meeste stilte in bij ons in het Horsterwold? Ja, de grootste kans op stilte, om echt stilte te hebben, dan zou je toch moeten kijken aan, je moet een beetje bekend zijn hier natuurlijk, de Vernedietenweg. De Vernedietenweg, dat loopt dwars door het Horsterwold heen. Ja, en als je daar het gebied ingaat, dan heb je daar de stille kern, noemen we dat ook. Nou, de naam zegt het al, stilte. En een heel groot gedeelte van de stille kern is ook aangewezen als stiltegebied. En als je ergens nog enige stilte kunt ervaren in het Horsterwold, is dat het wel. Hans, ontzettend bedankt dat je ons die tip hebt gegeven. De stilte in Flevoland is kostbaar. Moeten we koesteren, eigenlijk zeg je ook. Dankjewel, Hans Breedveld. Hij is boswachter bij Staatsbosbeheer.